naar Rodney, Mississippi. Rodney, Mississippi was een heel welvarend klein stadje langs de oever van de Mississippi. Maar spijtig genoeg, de Big Ol' River laat zich niet temmen en die heeft zich een honderdtal jaren geleden verlegd. En Rodney is uitgestorven. Dus Rodney is een ghost town geworden. De weg naar Rodney is niet gemakkelijk te vinden. Je bent best dat je jezelf vooraf goed informeert, maar uiteindelijk is het echt de moeite waard. Rodney werd gesticht in 1828 aan de oevers van de Mississippi. En in de 19e eeuw groeide het uit tot een belangrijke stad. Het werd bijna de hoofdstad van Mississippi. En toen gebeurde er iets dramatisch. De Mississippi verlegde zijn weg, waardoor Rodney een paar mijl landinwaarts kwam te liggen. Rodney werd een spookstad. Achter de eerste Presbyterian Church, die al gesticht werd in 1832, ligt een heuvel. En helemaal bovenaan kan je het oude kerkhof van Rodney vinden. We zijn in Rodney. We hebben net de kerk bezocht. We zijn nu door de bossen aan het zoeken naar waar het kerkhof ergens ligt. Ja, dit is de weg die we gaan gaan. Het is bergop. Road to glory, look. Ja, amai. Ja, een beetje buiten adem, maar ik denk dat we er stil aan komen. Daar bovenaan zie je de eerste hekken staan. En ik vermoed ook de eerste graven van het oude kerkhof van Rodney. En dit is telkens het verhaal in Mississippi. Je zoekt je te pletteren aan de hand van kleine plannetjes, je vraagt de weg. En dan, als je geluk hebt, kom je op fantastische plaatsen. Ja, wandeling in Rodney. Het is een klein beetje uit de hand gelopen. De auto staat kinder ergens in de verte, maar het is gigantisch ontgieten. Daar. Dus zijn we maar even gevlucht op de porch van een verlaten huisje. Ja, we zijn nog altijd in Rodney, Mississippi. En we zijn moeten gaan schuilen voor de regen, want buiten is het aan het gieten. Gelukkig kwamen we weer nog een oude shack tegen, die er eigenlijk al bij al nog goed uitzag. Eén dingetje dat mij opviel is, in de kast die ginder achter staat, lag dit doosje. You better beware of the Mississippians.